De supermerken vol of net iepen op snijn. Dat is al hier een discussiepunt in de gemeente Dantumadiel. Politiek leidt het gevoelig. Maar wat vinden de klanten er nou eens zelfs van? Waarom net? Ja. Waarom net en waarom wel? Nou, anders ga je het dan net dakken, maar zo, denk ik. En ik kom in Driessen, dat is helemaal geen winkel, dus ja. En als je in de thuiswagen werkt, maar ik wil zo oren eten, dus Ik vind dat net mooi. Ik winkel hier zelf ook net op snijn. Nee. En waarom net? Nou, dat wil we net uit principe net. Nee. Vind ik net een goed idee. Ik zou het heel erg kunnen waarderen dat hij ook op zondag geopend is. Maar ja, voor de andere kant speelt het natuurlijk ook voor het personeel. Maar dat moet natuurlijk dan ook op zondag weer op komen draven. Dus het mes snijdt eigenlijk aan twee kanten. Wat zou je ervan vinden als die op snijn te naaien hiepen gaat? We komen uit de gemeente Kalmeland en daar is het al. Eerst moesten we er heel erg aan wennen en we vonden het eigenlijk allemaal niks. Maar toen ze een keer iepen weer het toch wel heel makkelijk. Voor mij wel. Ja, ik kom hier, ik moet altijd wel snijden in Badsket man. Ik ken in dan wat helaas niet. En waar doe je dan, dat het je net ken? Meestal onderwijs naar mijn werk. Want ik werk op Snijs. En dan kom ik onderwijs wel ergens een Albert Heijn to go zien of zo. Nee, nooit. En dat is het principe? Dat ben we van huis uit net wend. Dus ja, dat neem je dan een beetje oer en ja, snijden ze. Nee, doe dat in principe net. Nee. Eerder dat je het ook aan het personeel zelf moet vragen of ze wel willen werken op zondag. Want ja, de een wil het niet vanwege het geloof en de ander wil het wel. Dus daarom zeg ik, het mes snijdt echt aan twee kanten. Juist overal, hè. Het wordt er ook snijs, dus ja, waarom hun net? Dan missen je de boord misschien wel, als je net hiepen binnen. Ja, misschien wel. Ik denk het wel. Ik denk dat ze dan steeds meer naar de sterren te gaan. Omdat je een dak op ze wel die binnen. Ja, dat is logisch. Dan ben je de klanten kwijt. Ja, die krijgt net weer.